Dames en heren, we gaan met u in gesprek, een paneldiscussie. En in dat kader is het me een groot genoegen om professor Gerlach Serfontein bij u te introduceren, voor zover dat nog nodig is. Gerlach Serfontein is, zoals u ongetwijfeld weet, voormalig voorzitter van het Academisch Ziekenhuis in Utrecht, voormalig president-directeur van Schiphol Group en momenteel als hoogleraar verbonden aan deze universiteit, hoogleraar Regional Innovation Policy. Hij zal het panel gaan leiden en in dat kader heet ik ook van harte welkom leden van de paneldiscussie, professor Luc Soete, directeur van UNU Merit en hoogleraar aan de Universiteit Maastricht, de heer Mark Verheijen, gedeputeerde van de provincie Limburg en portefeuillehouder Economie en Financiën, een prachtige combinatie, de heer Paul de Pla, burgemeester van Heerlen en de heer Peters, voorzitter van de Raad van Bestuur van het Maastricht UMC+. Voor hen alsjeblieft een warm applaus. Ja, goedemiddag dames en heren. Als je zo die Eurosund-regio beluistert, dan lijkt er toch een hele hoge correlatie met diners en wijn. Wat dat betreft zou je zeggen, moet het hier allemaal goed komen. Wij willen het allemaal wat praktisch maken. We hebben natuurlijk voldoende theorie gehad en voldoende invulling. En toen wij dit congres hebben voorbereid, was bij ons de vraag: is deze universiteit nou wel zo regionaal georiënteerd? Je kunt niet zeggen dat het internationale succes van Maastricht niet goed is, maar die regionale oriëntatie, daar kun je toch een paar vragen bij stellen. En wat wij willen doen vandaag is toch vanuit een soort optimisme, geloven in de toekomst, kijken hoe nieuwe spelers, en er zitten een aantal nieuwe spelers hier aan tafel ook, de kracht kunnen ontwikkelen en ook de vraag kunnen stellen aan de Universiteit van Maastricht, wat gaan we nou doen? En kan nou de Universiteit Maastricht die leidende rol krijgen en kan die universiteit in een samenwerking van een triple helix voldoen aan die eisen van die veranderde demografie? Ik wou beginnen om even toch de beelden misschien te corrigeren of wat een realiteitstest. Beginnen bij professor Soete. In hoeverre ziet u dat er een regionale inbedding is, die rol van de Universiteit van Maastricht? En twee, in hoeverre bestaat überhaupt die cross-border, waar we het alsmaar over hebben, en is daar in de toekomst een rol voor die universiteit weggelegd? Ik denk de eerste uiteenzetting van Wim Deetman gaf mooi aan hoe die de oorsprong van de Universiteit Maastricht te zien had met een regionale inbedding die toch eerst werd ingegeven door de mijnsluitingen. Ik vond dat Wim Deetman had er kunnen aan toevoegen de ontkerking die met zich meebracht dat er zoveel kloosters leeg kwamen te staan in de stad Maastricht. Dat was een additioneel element dat die fysieke ruimte toeliet om benut te worden. Maar de internationale dimensie lag niet, ik zeg dat tegen de 6000ste student, lag niet in het verschiet van de Universiteit Maastricht op dat ogenblik. Ik denk dat dat veel recenter is. En dat dus vanuit die optiek het ook, zou ik zeggen, gedreven is door de noodzaak, de behoefte. We hebben het veel gehad over de Health Campus. Dat is evident. Dat is ook de oorsprong, in zekere zin, van de universiteit. De ombouw van een ziekenhuis tot een academisch ziekenhuis. En de oorsprong van de medische faculteit, de rechtenfaculteit nadien. Maar de internationale ligging van Maastricht is iets dat, denk ik, veel later aanleiding is geworden voor de internationale uitstraling van de UM. En daarvan, terugkomend op wat Bas zei, toch wel wat frustraties. Ik bedoel, ik herinner me nog heel goed, ik ben nu 25 jaar hier, maar ik herinner me nog in de tijd dat ik naar Maastricht kwam en nadien aan het station kon je de trein nemen naar Aken, die was er. Er was de trein uiteraard naar Luik, die ook stopte nadien in Randwijk en in IJsden en dan
nadien de sneltrein naar Brussel, die niet meer stopte in Randwijk, nog in IJsden. En die straks teruggebracht wordt tot de trein, die loopt tot in Luik en ook niet stopt in Randwijk in IJsden. Nou, die twee elementen, zowel dat je niet meer naar Aken kunt met de trein, maar met de bus, of dat je zowel naar Brussel straks niet meer kunt, of van Randwijk, nog van Maastricht, rechtstreeks, is wat mij betreft achteruitgang. En dat is dus achteruitgang in de verbindingen, terwijl de universiteit internationaliseert, heel veel studenten aantrekt uit de Duitse regio, ook uit België in toenemende mate, heb je in feite je verbindingen die slechter worden. En dat vind ik dus is een probleem. En ik geef één heel concreet. Ik was vorige week moest ik naar Bonn, zoals mijn collega Jo Ritsen dikwijls ook naar Bonn moet. Ik had een collega die mij voerde tot in Bonn. Een uurtje rijden ongeveer met de auto, een uur en een kwart als het tegen zit. In het terugkeren nam ik dus het openbaar vervoer, wat ik normaal doe. Ik vertrok om 2 uur, ik was om 6 uur hier. En in het station in Aken, de Veolia-bus nemende, ik met mijn OV-chipkaart. En er waren wat Duitse studenten en die vroegen mij, wat is nu de prijs om naar Maastricht te komen? En ik zei, ik weet dat je ook nu een kaartje kunt kopen, maar ik weet niet precies, ik denk dat het maximaal 6 euro of zo. Het was 8 euro. Dus een situatie waar je hebt dat we in Nederland bezig zijn ons orde op huis te hebben, ook in Zuid-Limburg, met OV-chipkaart enzovoort, hebben we helemaal niet denken aan onze internationale studenten, is ook achteruitgang. Waarom zou je niet met Eindhoven Technische Universiteit, met Universiteit Aken, allemaal buitengewoon instituten, waarom, en ik kom zo bij Wim Deetman, waarom zou je daar die kennis niet kunnen bundelen? Want de Eurozone, ik hoor geloof ik 12 universiteiten en met een mooi diner, 5 uur lang. Dus, en hier doen we al jaren praten we erover. Maar op een of andere manier, waarom kan die verbinding niet ontstaan? Bengt Stuyvers zei het heel, heel mooi. We hadden in die conferentie 96 hadden we het over ALMA. Dat nu niet meer bestaat. Ik herinner mij dat ik nog een diasrede hier heb mogen houden in 1990. Over één universiteit Limburg. Tussen wat toen heette het Limburgse Universitair Centrum Hasselt, de Rijksuniversiteit Limburg en de Open Universiteit. Je zou kunnen zeggen in Bas ter Weels zijn termen dat het Limburgse Universitair Centrum, de Universiteit Hasselt, is geworden in zijn toepassing, in zijn toegang. En dat de UM is afgedreven in de richting van een excellente universiteit. Met twee dus verschillende visies. Waardoor dat die samenwerking die wel van de grond is gekomen met Tull en met een aantal activiteiten geen verdere vorm heeft gekregen. Ja. Maar dus ik vind nog altijd dat internationalisering in de institutionele vorm van triple helix geen verdere invulling heeft gekregen. Is afgezwakt door een aantal factoren en doordat met name elke instelling op zichzelf bezig is. En je vindt wel dat die internationalisering verbonden moet met die regionalisering en dat, ja, laten we zeggen, als die universiteit leidend wil zijn en iets in deze economie wil betekenen, daar betekenis moet hebben. Wim Deetman zegt in zijn rapport, mooi dat je naar Aken wil gaan, maar je moet eerst het eigen huis op orde hebben. Je hebt niks te bieden. Ik zeg het even heel ruw, maar ja, die Aken denken, joh, wat kom je hier doen? We hebben hier voldoende power, hè, we hebben voldoende bevolking, et cetera. Wat is de transactie? Wat is de win-win situatie die je hebt? Maar dat is dus waar dat ik het met Wim niet eens ben. De triple helix binnen een context van Eindhoven kan werken binnen de grenzen van Nederland. Maar binnen een context van Maastricht of breder naar Zuid-Limburg kan niet werken binnen die context van Nederland. Wim, reageer er eens op, als je wil. Moet je een microfoon hebben? Ja, dat is misschien wel handig, maar zijn we het nou echt niet eens? Want de stelling van de commissie was, u moet natuurlijk samenwerken. Ik heb over de samenwerking met Eindhoven ook een kanttekening. Maar als je wil samenwerken, moet er iets aantrekkelijk zijn voor andere partijen om te zeggen, ik wil met jou samenwerken. Wat de boodschap van de commissie was, je moet niet over, dat je best over de grenzen heen moet kijken, dat zijn grote voordelen. Maar dat de commissie, het is krachtig weersproken, dat is al een goed teken, maar desalniettemin het gevoel kreeg dat zowel de eurregionale samenwerking als Brainport werden aangevoerd als een soort alibi van als we ons daarbij aansluiten, lossen we de problemen op. En wat de commissie heeft gezegd, sluit maar aan, moet je zelf weten, maar zorg ervoor dat er hier dingen gebeuren waardoor de anderen zeggen, is interessant met u wat te doen. Oké, okay. We komen zo bij meneer Sistermans, want die is voorzitter Brainport, dus ik kom zo terug. Maar ik ga even, als je het goed vindt, Luc, naar Mark Verheijen. Net nieuw, komt bij de mooie stad, Venlo. Verschil tussen Venlo en Maastricht. Qua karakteristieken.
Je hebt een hele hoop gehoord. Je hebt je economisch-financiële portefeuille, je hebt arbeidsmarkt in je portefeuille, je hebt onderwijs in je portefeuille. Ja, dus we zoeken altijd naar leiderschap. Dat was ook in de Öresund-regio. Wie is nou de aanjager, wie is nou de leider? Is dat nou het initiatief van de universiteit, gesteund door de provincie? Wat zijn jouw ideeën? Ik heb begrepen dat je grote strategieën helpen niet. Want die blijken later niet te kloppen. Ik herken dat wel, maar kun je iets vertellen over jouw beleid op dat terrein? Ja, ik ben enorm optimist. Ik ben enorm positief over die ontwikkeling van Limburg. Zoals Karel Popper zegt, we hebben ook een moral duty voor optimism. Hè, dus ik geloof ook dat we dat moeten zijn. Maar in Zuid-Limburg is dat niet altijd even makkelijk om dat te zijn en te blijven. Omdat als je kijkt, waar verdienen we nou ons geld? En terecht straks door Wim Deetman ook gezegd van ben wat trotser op jezelf. Hè. Straal dat ook allemaal uit. Maar als je gewoon even kijkt wat eronder zit, waar verdienen we ons geld mee? Waar zit nou het verdienvermogen? Wat is onze concurrentiekracht nou van deze regio? Is dat vrij moeilijk. Als ik even kijk onder die oppervlakte, hè, waar wordt nou en ook op lange termijn, met een afnemende beroepsbevolking, met meer mensen waarvoor we ook moeten zorgen, die afhankelijk zijn van dat geld wat we verdienen. Als je kijkt waar verdienen we nou het geld, is dat vrij smal in deze regio. En het is vandaag ook al eerder gezegd, en ook probeer ik dat is niet makkelijk als provincie, maar echt te focussen op twee dingen die echt belangrijk zijn. En natuurlijk zit daar omheen heel veel andere zaken. En heel veel mensen doen altijd een beroep op die provincie. Niet omdat wij geniaal zijn, maar omdat wij redelijk veel geld hebben. Dat werd straks ook al gezegd. Maar waar zit nou die oplossing? Volgens mij bij die twee campussen, die volgens mij ook nu goed zijn neergezet. Gembelot Campus, ook blij dat ook DSM daar ook volledig mee, of niet de aanjager is, maar ook meedoet om die campus ook te verbreden naar Maastricht en die Maastricht Held Campus. En dan niet als twee afzonderlijke campus, maar als één systeem, één economisch systeem. Gekoppeld met dat entrepreneurship, met dat ondernemerschap dat we moeten aanwakkeren, dat we eromheen moeten stimuleren, is dat denk ik de oplossing, maar ook in waarschuwende zin ook de enige oplossing, denk ik, die er voor deze regio is. Ik ben daar positief over als ik kijk wat voor een kracht er zit. Want het probleem is volgens mij ook niet dat we niet voldoende innoveren in dit land. Dat we in deze regio niet voldoende nieuwe ideeën hebben. Niet voldoende innovaties op de plank hebben liggen. Maar de grote uitdaging is hoe verbinden we die nou in deze regio? Hoe verankeren wij die? Hoe verbinden we die nou met kapitaal, met ondernemerschap? En dat zie je, dat is niet gebruikelijk, denk ik, in deze regio. Kun je zeggen dat je, jij begint dus eigenlijk wat Wim Deetman ook zei, je begint met Gemmelot en je begint met die Health Campus. Kun je zeggen dat je daar Eindhoven of Aken niet bij kunt halen? Want je zou kunnen zeggen, Eindhoven heeft helemaal geen health. En je zou juist kunnen zeggen dat je bij Van Gijzel een transactie zou kunnen doen, juist op dat punt. Zie je, of zeg je nee, dit is hier ter plekke gaan we dat ontwikkelen samen met de universiteit. Terwijl Luc zegt, de universiteit heeft geen natuurkunde, heeft geen chemie. Nou ja, noem het maar op. Ja, ik ben het daar hartgrondig eens met Wim Deetman, met een aantal observaties. En ik ben ook relatief cynisch over, in ieder geval vanuit mijn overheidsrol, wat ik als overheid kan doen in die regionale samenwerking. Ik zie, maar ik kan het nooit mooier zeggen dan Wim Deetman, het is ook vaak maar de sprong vooruit. Hè? Je ziet dat ook met Brainport Zuidoost-Nederland. Ik geloof er van harte in als je de cijfers ziet. Indrukwekkend op wereldschaal als je die cijfers bij elkaar optelt. Maar dat is ook als we onze cijfers optellen bij die van Silicon Valley. Is ook indrukwekkend. Dat wil nog niet zeggen dat onze cijfers daarmee beter worden. Dus voordat we zeggen van we gaan die vlucht vooruit nemen, moeten we inderdaad eerst zelf maar goed zijn. Maar dan neem je dus eigenlijk, niet dat dat nieuws is, maar je neemt dus eigenlijk afstand van die toptechnologische regio. Je neemt afstand, eigenlijk een beetje afstand van die cross-border regio. Je zegt, nou ja, ik ga eigenlijk op eigen kracht, je probeert te vertalen hoor. Nee, ik zeg dat wij onvoldoende inbrengen en dat we eerst het eigen huis op orde moeten krijgen. Toptechnologische regio, heel mooi, hè? Dan hebben we altijd die plaatjes met Aken, Leuven en Eindhoven. En je weet, als er een orkaan komt, in het oog van de orkaan gebeurt vaak helemaal niets, is het stilte. En dat beeld heb ik soms ook wel eens hierbij, dat we daar de oplossing zien. Hè, van, nou, als we ons maar zelf optellen bij die drie andere ontwikkelingsregio's, dan komt het hier wel goed. En dan vergeten we dat we gewoon elke dag keihard moeten werken om hier onze zaak op orde te krijgen. Als je belt naar Zuid-Limburg, wie bel je dan? Hè? Dat is altijd mijn centrale vraag. Nou, dat is nog volstrekt versnipperd. Volgens mij zijn er nog 50 mensen die dat beeld hebben dat zij het zijn. Maar als je zegt van wie stippelt nou die strategie hieruit? Wie is nou dat leiderschap in deze regio?
Ik heb het beeld als wij nu, en vergeef me als ik het een beetje bot zeg, als wij nu naar Eindhoven gaan, dan zegt Eindhoven, dank u wel, doet u maar mee. Maar wij gaan stralen als wij niet zelf onze toko hier op orde hebben, zelf die verbindingen hier intern al hebben gelegd. Maar denk je niet dat ondertussen Eindhoven naar Utrecht is gegaan, of Nijmegen naar Utrecht is gegaan, of Aken, een ander, in de ondertussen gebeurt in 190 andere regio's ook iets. En de grote vraag is, ik vind een ongelooflijk helder antwoord. Als ik journalist zou zijn, zou ik zeggen, nou, er wordt een stukje afstand genomen van het verleden. Ik ga er altijd vanuit dat die hier niet in de zaal zit. Ja, nou, weet ik niet. Nee, ik zie ze al stralen. Maak het Twitter anders wel even. Ik keek toevallig een beetje de zaal in. Maar dat is helemaal niet erg, want dat is het beleid. Je afstand. Maar heb je voldoende kracht? Je kunt het wel beweren wat je zegt, maar is de potentie aanwezig om dat hier voor elkaar te krijgen? En dan is de vraag, wie is de leider? Je belt naar Belgisch Limburg, maar daar zullen we niet naartoe bellen. Wie is de leider van dit initiatief? Nou, eerst even... Wat ik zojuist aangreep, het is niet dat wij niet samen moeten werken met Aken of met Eindhoven. Maar mijn beeld is, zij wachten niet tot wij de toko op orde hebben. Dus wij moeten zorgen dat onze toko op orde is hier. Dat wij onze strategie hebben staan, ons leiderschap georganiseerd hebben. Maar zolang we dat niet hebben, en we kunnen gewoon constateren dat we dat niet op alle fronten op orde hebben, hebben we daar niets te zoeken. Ik zie de initiatieven van de toptechnologische regio, ELAT, hoe we ze ook allemaal genoemd hebben de laatste jaren... Zolang wij niet weten wat we daar kunnen inbrengen, zolang we niet weten wat we daar precies gaan halen. Ik heb Aken de RWTH wel eens een beetje vergeleken met Monster van Loch Ness. Iedereen in deze regio heeft het erover, maar niemand heeft het gezien. Niemand is er ooit geweest, niemand is er echt volop mee bezig geweest. Ik moet even naar Martin Paul kijken. Nee, ik zag hem al een nuancerende blik. Maar even het beeld van zorg nou dat we het hier... voordat we die vlucht vooruit nemen. Dus ik neem daar geen afstand van. Ik snap wat je zegt, maar ik vraag aan jou hoe je dat gaat lukken. Ja, oké, dan de volgende. Hoe gaat dat in deze regio lukken? Twee campussen, volgens mij met allebei een goede strategie. Hoe maken we nou dat ondernemerschap van DSM, hoe maken we daar nou spin-offs van? Hoe maken we nou bij de Maastricht Health Campus van die innovaties die hier... Ik stel me altijd voor dat hier kelders zijn met goede ideeën op de plank. Die zitten nog in die studenten. Hoe zetten we dat om? En David Rowe zei het perfect, hoe je dat moet naar dat ondernemerschap. En volgens mij, als we echt een unieke regio willen zijn, als we die twee dus verbinden, en ik denk dat het Science College daar gewoon ook de ideale verbinding tussen die twee is, zetten we dus niet naar buiten toe neer als twee campussen. Voor je weet ben je weer een verdeeld beeld aan het scheppen. Maar zet je het neer ook met één strategie daarboven. Eén verhaal, één innovatiestrategie voor de regio. En ik denk dat we daar de afgelopen maanden misschien wel En daar jaar... zet jij ook je geld op? Ja, zet ik mijn geld op. Maar ook de drie burgemeesters... Ga ik nu naartoe? Burgemeesters in de regio... Dat is een mooi bruggetje. Ja, dankjewel. Drie burgemeesters met die provincie hebben ook wel volgens mij nu dat moment bereikt. Dat was één regio... Ook in de governance structuur daar naar buiten. Gier, ik kom ook bij jou hoor, maar ja, het is, ik moet even een paar dingen afmaken. Paul moet eigenlijk een bruggetje van de Gier maken. Ik had Depla aan de lijn vrijdag en zei, kun je die hoes ook vervangen? Dan zei je, dat doe ik moeiteloos. De burgemeester van Maastricht. Nee, het was meer zo de gedachte, daarom zijn we natuurlijk wel blij dat de Universiteit van Maastricht er is. Als gevolg van de sluiting van de mijnen. De mijnen zijn in Maastricht oost gesloten. En de universiteit is een hele west gevestigd. Zo moet je het ongeveer bedenken. Dank je wel. Hoe kijk je tegen het verhaal van Mark aan? Nou kijk, als je nieuw komt in dit gebied, zeg maar. En dat geldt ook voor Onno Hoes. En denk ook wel voor een gedeelte ook van Mark. Dan valt het wel op dat er wel sprake is van een enorme versnippering. En toen ik hier ook binnenkwam, een jaar geleden ongeveer... Toen hadden we echt nog de illusie dat er drie campussen waren die onafhankelijk van elkaar een eigen positie konden spelen of een eigen rol konden spelen in het economisch vlak. En we hebben ook zoiets als een WGR Plus op Parkstad. Nou, ook in het kader van samenwerking binnen Parkstad, 8 gemeenten, erg belangrijk, maar absoluut geen WGR Plus. Want als het gaat over de structuurbepalende zaken waar het over gaat, die bepalend zijn voor de kansen voor je toekomst, of het nu gaat over de economie, of het nu gaat over de infrastructuur, of het nu gaat over cultuur, of het nu gaat over kennis, dan vindt dat gewoon plaats op Zuid-Limburgse schaal. En we moeten op die manier ook echt met elkaar samen gaan werken. Het is geen enkele discussie om met elkaar te gaan concurreren. Als het goed gaat met Gemmelot, gaat het goed met heel Zuid-Limburg. Als het goed gaat met APG en met Financieel Massief Cluster, dan gaat het goed met heel Zuid-Limburg. Als het goed gaat met de universiteit, als het goed gaat met de Health Campus, dan is dat ook in het belang
van iedereen in Parkstad. Dus laten we alsjeblieft elkaar die samenwerking opzoeken en ervoor te zorgen dat we daarmee in feite eigenlijk die eenheid in eigen huis, die verbinding in eigen huis, ook dat werk weten te leggen. Dus volgens mij zijn we het daar allemaal met elkaar over eens. Het enige wat ik wel merk is dat zoiets als Brainport 2020 of die regionale samenwerking soms ook een inspiratie kan zijn om de boel in eigen huis beter op orde te gaan krijgen. Iedereen had het besef in het kader van Brainport 2020. Als we daarbij niet aan aanhaken en we blijven elkaar bevechten, dan gaat Eindhoven zeker de andere kant op. En we weten allemaal met elkaar dat de enige kans om als Zuid-Limburg in de economische discussie in Nederland en ook, ook verder een rol te kunnen spelen, is die aanhaking bij Brainport 2020. Ook in de veronderstelling dat heel vaak mensen niet weten wat er bijvoorbeeld op de Gemmelot campus gebeurt. Even één anekdote. Ik kreeg afgelopen week een uitnodiging van het ministerie van Justitie en Veiligheid naar aanleiding van de discussie over de Moerdijk. Iedereen is bezig met externe veiligheid en ze hadden bedacht, wij willen daar een discussie over voeren. Over externe veiligheid en hoe je daar als burgemeester met crisisbestrijding mee omgaat. En men had gedacht, ik als burgemeester van Heerlen ben daar natuurlijk de uitgelezen persoon voor, want DSM ligt tenslotte toch in Heerlen. Het feit, als men ook op die manier denkt en kijkt naar hetgene wat er hier gebeurt en dus niet weet dat men dan eigenlijk toch beter mijn collega en goede vriend Schraak Cox kan benaderen, dan gaat het natuurlijk nooit goed. Een tweede wat op een gegeven moment in de discussie, even ook in de betekenis van die regionale samenwerking, het voorbeeld. Ik heb lange tijd in Nijmegen gezeten. Daar had je Hans Koning, toch een behoorlijke internationale speler op het gebied van innovatie, ingenieurs, et cetera. Jan Bout, niet de minste, jarenlang directeur geweest, kwam bij mij gewoon visite, een keer kijken. Iedereen die op visite komt wil ook acquireren. Toen sprak ik met hem over de RWTH. Hij wist niet wat de RWTH was. Terwijl hij in een jaar geleden, nog met tekorten had te kampen met ingenieurs. Hij wist niet dat eigenlijk op 1 uur en 20 minuten rijden van Nijmegen er een dusdanig potentieel lag. En dat geeft iets aan dat we ook, mensen noemen het trots of het verhaal te vertellen, dat we hier als regio ook iets moeten laten, het verhaal moeten vertellen wat we hier eigenlijk aan verborgen schatten hebben. En het verborgen schat is de Gemmelot, die verborgen schat is de RWTH, naar mijn idee. En dan moeten we veel meer koesteren. Maar toch is er een tegen. Ik snap dat verhaal, want dat verhaal van RWTH ken ik heel goed, maar ik hoor toch Mark zeggen, ja. Nee, maar even, ik snap wat als je, en ook dat is ook de analyse die Deetman heeft gemaakt. Je moet natuurlijk wel nadenken. Wat doe je als de gemeente als de gemeente Woerden naar Amsterdam toe stapt met de mededeling, we kunnen samen samenwerken. Dan moet je nadenken over wat heb je te bieden. En daarvoor geldt in de discussie over Brainport 2020 de ongekende kansen van Gemmelot en de ongekende dynamiek die er plaatsvindt. Dat is één belangrijke factor die je hebt te bieden, ook voor Eindhoven. Volgens mij moet je er veel meer op inspelen. En de tweede wat je ook hebt, je kunt wel de verbinding zijn naar dat achterland. Want wij kennen wel de personen in het Duitse achterland. Wij hebben wel de verbinding. En ik ben ook wel blij dat de provincie ook meedoet met het aanleg van die Avantuslijn, waardoor je op een gegeven moment op die manier ook daadwerkelijk die fysieke verbinding kan maken. Maar ook even nog terug naar de discussie over de universiteit. Want wat kan de universiteit doen in het kader ook van de ontwikkeling van de regio en het tegengaan van die demografische ontwikkeling, of tenminste althans begeleiden of het enigszins mitigeren van die demografische ontwikkeling. En wat mij betreft zou de agenda van de universiteit, eigenlijk als je gaat kijken bij de Gemmelot campus, is dat voor een gedeelte voor het eerst gebeurd, maar veel meer moeten inspelen op de centrale, de centrale sectoren die we in de Kompas voor Zuid-Nederland hebben gedefinieerd, samen met de provincies, samen met de Zuid-Limburgse steden. Omdat je er dan voor zorgt dat het werkgelegenheid hier in het gebied versterkt, maar tegelijkertijd er ook voor zorgt dat de universiteiten en de studenten die hier aangetrokken worden, automatisch een omgeving hebben waarmee ze hun toekomstig werk kunnen krijgen. En dat je voorkomt dat al die studenten waar we hartstikke blij mee zijn, omdat het voor de dynamiek van de regio van enorm grote betekenis is, en omdat het nog leuk is, omdat we zelf ook allemaal nog student zijn geweest, maar dat je dan op een gegeven moment voorkomt dat ze alleen maar even 4 jaar gast zijn en vervolgens weer vertrekken en uiteindelijk hier echt alleen maar op kamers zijn geweest. Waar het om gaat, om die demografische ontwikkeling, en dat was volgens mij datgene wat hier betekende mijn idee, een verdere versterking van de universiteit op de speerpunten, chemie, materials, gezondheid en het financieel administratief cluster. En ik vind dat de Hogeschool Zuid
Op dat terrein de afgelopen jaren, ondanks alle goede initiatieven die de universiteit heeft genomen, de Hogeschool Zuid daar meer focus in zijn onderzoek en onderwijsprogramma heeft dan de Universiteit van Maastricht. En wat dat betreft een grotere bijdrage levert aan de toekomst van de regio en het bestrijden van de demografische ontwikkelingen dan de universiteit in het verleden heeft gedaan. Ja, nou ja, ja, we kunnen vanmiddag kun je allemaal alles in jouw speech verwerken. Maar het betekent dus ook dat je zegt, het is een koerswijziging van de universiteit. Hè, want die hele regionale. De universiteit, wat natuurlijk krachtig is geweest en de druk en de dreiging, hè, het is altijd met de kennis van nu, kunnen we makkelijk oordelen. Want wat natuurlijk een enorme prestatie is geweest, is dat de universiteit zich heeft gevestigd op de manier waarop ze zich heeft gevestigd. Ja. En het feit dat die strategie gevoerd, dat is alleen maar waardering, alleen maar hulde. Alleen nu zeg ik. De volgende stap. En maar dan wat jij zegt, wat Bas ook zegt, slimme mensen, sterke steden. Ik, overal waar ik kom, is die slimme mensen, hoe hou ik ze vast? En we hebben onze discussie, hoeveel van die masters of van hoeveel mensen hou ik nu vast? Iedereen is bezig om dat talent, hè, talent towns, om dat vast te houden. Er is natuurlijk veel meer van nodig, verbindingen, cultuur, wonen. Nou ja, ik hoef dat allemaal niet hier op te gaan noemen. Waarom is de ene regio nou wel succesvol? En dat was een beetje ook de voorbeeld internationaal. Omdat je een tweede of een derde baan kunt hebben. Je hebt de fantasie, als ik in die regio me ga vestigen, ik pak een eerste baan, ik kan ook een tweede of een derde baan hebben. He, dat is dus ook een uitkomst. En ik heb het idee dat vaak dat perspectief voor de studenten hier niet is. Maar ik moet even naar Guy, want anders doe ik jou tekort. Guy, jij ziet zo ontspannen te kijken. Dat vind ik nooit. Ik luister goed. Ja, dat vind ik nooit goed als je zo spannend wordt. Kun jij zeggen van die verbinding tussen Gemmelot en tussen Hels, zonder direct Eindhoven? Ik zeg het even zo, kom zo, de Sistermans. Hoe loopt dat in de praktijk? Of loopt het niet? Ja, misschien nog eventjes toch een paar woorden vooraf. Ik vind dat wij wel heel erg pessimistisch praten over de ontwikkelingen die de laatste 20 jaar hebben plaatsgevonden. Dat is één. Als ik ga kijken wat er in Lund gebeurd is, laten we zeggen toch een beetje de uitvoering van Lissabon avant la lettre zou ik willen zeggen, dan zie ik daar ook een tijdspanne van 20 jaar, dan zie ik heel veel struggle. En ik heb ook horen zeggen, je moet ook de kansen grijpen wanneer ze er zijn. Als ik in deze tijd ga kijken, dan zeg ik van nu liggen er een hoop kansen en we moeten ze nu ook inderdaad grijpen. En dat is het voorbeeld van degene die daar in de infrastructuur heeft geïnvesteerd. Kennelijk iemand die daar voldoende euro's voor over had. Nou, dat hebben we op dit moment ook in onze provincie. Waar het om gaat, en dat hebben andere heren ook allemaal gezegd, dat we wel, laten we zeggen, even weten waarin we dat nou moeten investeren. Dus we moeten onze menukaart, noem ik dat thuis altijd, binnen de UMC, we moeten onze menukaart goed kennen. Want als we onze menukaart niet kennen, dan weten we ook niet waar we het uiteindelijk naartoe kunnen brengen en waar we uiteindelijk die kenniseconomie mee kunnen stimuleren. Maar nu even naar jouw vraag. Ik vind dat de campusontwikkeling, zoals de Maastricht Health Campus en Gemmelot, dat die heel complementair verloopt. De rapporten die daarover geschreven zijn, de inhoud die we daar leveren. De eerste instantie, laten we zeggen, als we kijken naar de Maastricht Health Campus, dan gaat het vooral over knowledge, dus kennis naar kennis. Maar het gaat ook van kennis naar business. Gaan we een stap verder, gaat het echt over het ontwikkelen van veel meer werkgelegenheid. Echt van business to business. Nou, dan heb je de Gemmelot Campus. Dus ik zie daar een geweldige complementariteit. En waar we nu mee bezig zijn, met de provincie, met Gemmelot, met DSM, met al die mensen die daar op dit moment een rol in spelen, is daar nu ook een besturingsstructuur op te zetten. Dus een stukje leiderschap te gaan creëren, om dat herkenbaar naar buiten te brengen. Herkenbaar binnen de provincie, maar vooral ook herkenbaar binnen het land, maar ook herkenbaar binnen die regio. En dat wordt een hele belangrijke stap. Mm-hmm. Dus ik vind dat wij nu in de fase, we zijn te pessimistisch over datgene wat we 20 jaar lang of 25 jaar lang gedaan hebben. Dat we nu de kansen hebben, en heel veel kansen hebben, om het te verwezenlijken en daar een versnelling in aan te brengen, moeten we het ook doen. Okay. Kun je iets zeggen over de structuur wat je in je hoofd hebt voor zo'n leiderschapsstructuur van die samenwerking? Hoe ziet het eruit? Je moet die campus, zo zijn, praten wij er nu over als een bedrijf gaan runnen. Dat is waar we mee bezig zijn natuurlijk. Een beetje oud idee van, moet ik toch, hè? Af en toe mag ik ook jou nog even toespreken. Nou zegt Depla tegen mij tijdens de koffie, ja, je weet niet hoeveel burgemeesters wij hier hebben, maar de fragmentatie natuurlijk in de gemeentes en de fragmentatie in de deelgebieden en et cetera, is natuurlijk ook enorm. Hoe krijg je nou draagvlak in deze ontwikkeling? Want ik heb nooit kritiek gehad op de ontwikkeling tot nu toe. Het gaat alleen over wat is de opgave voor de komende jaren. En hoe krijg je nou draagvlak en hoe krijg je nou die provincie, gemeentes... samen met de universiteit in die Triple Helix Business Community werkelijk die stap kan maken. En niet nog een rapport en niet nog een reflectie, want daar word je helemaal gek van.
Want de rapporten die hier geproduceerd zijn, is gigantisch. Ik denk dat het materiaal er is. Hoe krijg je nou projecten implementatiekracht? Mark? Ja, en ik zet dat volgens mij nooit zozeer in structuren, maar in een aantal mensen en een goede crisis. Hè? Never waste a good crisis. Je moet ook echt dat gevoel van urgentie in die regio proeven. Je moet het doorvoelen. Je moet het bijna tastbaar zijn. Nou, we kennen regio's waar grote crises waren. Dus we moeten optimistisch zijn, maar wel voortdurend zeggen van als we niets doen, zal die toekomst er zo en zo uitzien. Het woord verpaupering van Wim Deetman is vreselijk, neem ik ook krachtig afstand van. Maar het is natuurlijk wel een beeld, je ziet het voor je en je weet als we nu niet op een aantal borden schakelen, komt dat naar voren. Misschien overigens nog één punt waar het gaat over van hebben we nou niks dan gedaan de afgelopen 10 jaar of 15 jaar wat goed is? Ja, natuurlijk wel. Er is heel veel goeds gebeurd als ik zie wat hier allemaal staat. We zouden veel mensen tekort doen. Maar nu is het punt, en dan kom je ook bij dat demografisch punt, van zorg nou dat het ook omgezet wordt in mensen die hier blijven. Mensen blijven inderdaad gewoon voor een baan. Een mooie regio, goede bereikbaarheid, allemaal dat soort zaken. Maar waarom zou ik blijven? Die vraag die ik net stelde. Waarom nou, zou ik stellend blijven? Er is maar één antwoord. Dat is omdat hier een goede boterham, maar vooral een uitdagende. Hè? Die war for talent. Je moet echt de beste en de leukste en de grappigste boterham kunnen bieden natuurlijk in die regio. En dat kunnen wij niet door al die bedrijven die we nu hebben in deze regio individueel te laten ontwikkelen, maar door die nieuwe combinaties, die campus, daar de echte mooie banen. Ik zie daar een aantal bedrijven die daar nu naartoe komen, die daar nu geïnteresseerd in zijn. En dat zijn bedrijven waar mensen, naar mijn overtuiging, willen gaan werken. En dan moet ze hier ook willen gaan wonen. Het tweede, oplossingsrichting. En dan kom ik ook even misschien weer bij een nuancering. Dat is altijd flauw als politici dat doen. Van wat ik zei over de EU-regio. Je hebt spijt van, hè? Nergens spijt van. Ik dacht euroscepticus. Hè? Je hebt een coalitie met eurosceptici. Maar goed. Nergens spijt van. Okay. Twee zaken, want je moet ook gewoon zien wat is je rol als overheid daarin. En mijn adagium altijd, de overheid is voor 3 dingen verantwoordelijk. Lage lasten, brede wegen, slimme mensen. Die 3 zaken, doet die nou goed? Ik zie Jo heel hard lachen, maar... Ja, je heeft erop geoefend. Andere partijen, ja. Maar als je die 3 dingen nou heel goed doet als overheid, en hier in de EU-regio zit dat met die verbindingen, hè, zorg nou dat je de, en dan brede wegen bedoel ik natuurlijk heel breed in die verbindingen, hè, zorg nou dat die verbindingen goed zijn, zorg nou dat die arbeidsmarkt, dat die dynamisch is, dat die bereikbaarheid is, ook voor mensen over de grens. Als je die 3 dingen nou goed doet, en daar heb je wel een rol bij die EU-regio, want tot nog toe bij de EU-regio is de overheid meer het probleem dan de oplossing, want wij hebben allemaal regels bedacht waardoor het heel moeilijk is om in de ene plaats te werken en de andere te wonen. En ja, wij zijn de oplossing echt niet met al onze projectjes bij Interreg en zo. We zijn gewoon het probleem als overheid. En zorg nou dat je die problemen weghaalt. Dus dat OV, dat je gewoon met de trein naar het buitenland kunt. Gewoon hier de hypotheekrente afschaffen, dan trek je dat ook weer gelijk met Duitsland. Ik wilde hem in Duitsland invoeren, die hypotheekrente aftrekken. Land dat niet heeft. Nee, maar wat jij nu zegt, en dan doe ik. In het verleden is natuurlijk Luc Hermans geweest. Die heeft 7 factoren aangegeven waarom die mobiliteit is. En ik vind het ontzettend. Je inspireert echt, Mark. Maar ik heb nog niet te pakken, behalve dan tot er een structuur komt. Want jij zegt, ja, wie moet ik dan bellen in Aken? Dat vind ik toch een vechtteken of in Limburg. Wie pakt nou die leiding? Wie pakt dat nou? Ik bedoel, ik vind het mooie teksten, als je niet vindt. En ik vind ze ook kloppen nog. Maar vervolgens weet ik uit ervaring, en dat is toch wel een beetje het punt. Het is geen kritiek op verleden, maar je kunt ook zeggen, men heeft het verleden te lang gedaan om die triple helix, zowel cross-border, in elkaar te zetten. Nou, en dat is toch, laat me nou eerlijk zeggen. Heel concreet dan. Ja, heel concreet. Binnen 4 maanden, wat een beetje ruim zijn, binnen 4 maanden staan hier 2 structuren in Zuid-Limburg. Dat is 1 structuur met 2 campussen eronder. Die zorgt voor die fysieke ontwikkeling van die campus en die contentontwikkeling van die campus. Meervoud van campus is campussen, hoop ik. Ja. Kampie. Nee, volgens mij is de meervoud van campus trouwens ook campus. Maar, niet dat het dus, inderdaad een stad was. Die structuur die zorgt voor die locatiegebonden. Ik merk dat de Vel ook universiteit heeft gehad. Ja. Universiteit in Nijmegen. Dus dat is toch weer wat minder ontwikkeld. Dan leer je helemaal niks. Hè. Wat minder ontwikkeld. Laat je niet afleiden.
toch een leuk compliment. Dus één structuur waar je echt iemand kunt bellen die daar ook voor klaar staat. Die die fysieke en die contentontwikkeling van die twee campussen. En in de andere structuur die we neerzetten. Op dit moment beoogd onder voorzitterschap van Jos Snijders, oud directeur Nederland van DSM en hier aanwezig. De structuur van, waar je echt nadenkt over hoe gaat die lange termijn ontwikkeling van, ik noem het altijd maar even Brainport Zuid-Limburg, maar onze equivalent van Brainport Eindhoven, dus die structuur. Waar de overheden gewoon samenwerken, maar waar je wel weet namen, rugnummers, wie je kunt bellen. Die twee structuren, die willen we binnen 4 maanden hebben staan, zodat als je als bedrijf hier komt, weet je wie je moet bellen. En als je op strategisch niveau zaken wil doen over de economie van deze regio met alle randvoorwaarden, weet je ook wie je moet bellen. Dat is concreet en dat is in ieder geval voor de komende 4 maanden onze agenda. Oké, ik ga nu even naar de Brainport. Ik heb geprobeerd met Martin Paul en anderen om Rob van Gijzel hier te krijgen, maar die had wat anders te doen. Ik heb Rob wel eens vaker aangesproken over de relatie met Eindhoven, maar laten we zeggen, die heeft toch een aantal ook andere bewegingen. Maar ja, ik ben ontzettend leuk dat gefeliciteerd met je benoeming als voorzitter van die Brainport 2020, meneer Sistermans hier is. Zou jij eens kunnen reageren op dat verhaal? Wat allemaal heel logisch klinkt, samenwerken met de Technische Universiteit. En ja, je bent een ingewijde in dit vak, dus ik hoef jou allemaal niets te vertellen. En dat in 2 minuten? Nou, 3. Ten eerste, zal ik deze microfoon gebruiken? Doet hij het? Ja. Mijn naam is Joop Sistermans en anders dan gezegd ben ik niet de voorzitter van Brainport. Als ik ergens voorzitter van ben op het ogenblik, is dat van de Adviesraad voor Wetenschaps- en Technologiebeleid van regering en Staten-Generaal in Nederland. En ja, ik ben benoemd, maar ik ben benoemd als afgevaardigd bestuurder van de commissie die eerder vanmorgen Brainport 2020 Initiative werd genoemd. Voor de ingewijden, dat is het plan voor 2020, dat gemaakt is onder leiding van Jan Zuidam. En dat gebaseerd is op Brainport, en daar kom ik zo meteen op terug, op de Brainport-ervaringen in en rond Eindhoven. Het is helemaal niet in Eindhoven, maar rond Eindhoven. En wat probeert, en wat in opdracht van de vorige minister van Economische Zaken, we hebben geen economische zaken meer, maar met van Maria van der Hoeven, gemaakt werd om te gebruiken voor grensoverschrijdend Zuidoost-Nederland. En dat ligt hier, hè. Ik begrijp, de discussie op dit moment gaat heel erg tussen, moet je nou als entiteit eerst helemaal bestaan om samen te werken met een andere entiteit? Dat weten we, dat moet. Want als je geen entiteit bent, kun je niet samenwerken. Dus ontzettend eens met Deetman, die zegt, zorg nou eerst dat je iets bent. Dan kom je dus op al die punten van, dan moet je, wat ben je dan? En hoe leid je dat dan? Hoe regel je dat dan? Wat is je governance systeem? Dan als wij willen kapitaliseren op de ervaringen van Brainport, en ja, dat is ontstaan toen DAF failliet ging en het Centurion kwam en toen de mensen elkaar allemaal vonden. Dat was in de tijd van Rijn Welsje, van allemaal mensen die er niet meer zijn in die leidende functies. En allemaal opgevolgd zijn door mensen uit andere partijen, uit andere richtingen, die precies hetzelfde doen als hun voorgangers. Het geeft ook te denken. Het heeft dus niets met politiek te maken. Ja, het heeft alles met politiek te maken. Maar daar waar de politiek eens is over de doelstellingen, zo kun je het eigenlijk goed zeggen. Daar is dat toen, dus uit nood geboren, is dat toen de cyclus omhoog ging, kon men dezelfde type samenwerking gebruiken. En ja, dat was overheid, kennisinstellingen en bedrijfsleven. En ja, op het hoogste niveau. Dan begin ik bij in de buurt van het governance model te komen. Die met elkaar coördinerend praten, maar allemaal hun eigen bevoegdheid in hun eigen systeem houden. Dus de overheid bemoeit zich niet met de bedrijven en de bedrijven niet met de overheid, maar men coördineert wel. En als er regels veranderd moeten worden, wordt het daar besproken. Als je dat nou bekijkt, dan kun je heel erg positief zijn over Zuidoost-Nederland. De cijfers van Zuidoost-Nederland, en dat hebben we toch in het verleden gepresteerd, niet vandaag, maar die zijn toch niet zo slecht. Met Zuidoost-Nederland, dat is het zuidoosten van Brabant, heel Limburg erbij. Met 18% van de Nederlandse bevolking hebben wij buitenlandse investeringen 25%. Wij hebben van de export 35%. Van de private R&D van heel Nederland 45%. En van de patenten hebben we 55%. Zo slecht doen we het niet. Ik ben positief. Waar doen we dat dan? In nuclei. En natuurlijk gespecialiseerde nuclei. Op het moment dat jij zei dat er geen life science was in Eindhoven, heb je een heleboel mensen op hun ziel getrapt, want daar is life tech. En dat is de verbinding tussen de, noem het maar, voor nu, medische technologie en de life sciences. Je kunt geen nieuwe producten meer maken zonder verstand te hebben van de antilichamen, de antigenen. Je kunt geen imaging meer doen
Overigens kun je ook geen imaging mee doen zonder het Maastricht Medisch Centrum, hoor. In je samenwerking te betrekken. Dus dat betekent, daar is die kracht. Gemmelot, en daar ben ik ontzettend eens met de vorige sprekers, Gemmelot en de high-tech campus zijn unieke kernen die in deze ontwikkeling nodig waren en zijn. De high-tech campus, 8000 kenniswerkers. De grootste concentratie van heel Nederland. En ja, meer dan 50% is buitenlander. Dus we hebben het over als we de grenzen bij Nederland laten ophouden. En Aken is leverancier van mensen. Dus Aken is geen collega of zo ook. Maar Aken is al leverancier van mensen. En mensen is kennis dat op twee benen je bedrijf binnenloopt. Nou, als ik dus positief ben en ik de regio Zuidoost-Nederland zo groot heb gemaakt, zeg ik daarna, maar dan moet je wel die verschillende nuclei hun eigen plan laten maken en hun eigen governance systeem. Het governance systeem dat in Eindhoven goed werkte, met 23 gemeentes samen één kant op lopen, ik geef het jullie te doen hoe ze dat gedaan hebben. Maar moet je het dan ook zo doen in Zuid-Limburg? Weet ik niet. Heel anders misschien. Zoek het maar uit, de manier die Zuid-Limburg kiest. En als Zuid-Limburg iets gekozen heeft in Midden-Limburg, dan kun je dat samen laten werken. Als de ene sneller loopt dan de ander, dan is dat helemaal niet erg, want je blijft samen. Gaat Eindhoven nou naar het noorden toe, wat de dreiging zo net genoemd was? Dat kan helemaal niet. Want we hebben elkaar nodig hier. Die twee campussen, die zijn aan elkaar gekoppeld al. En als je nou in Nederland, moeten we ook erbij halen, het topsectorenbeleid doen, waar over een paar dagen de brief van minister Verhagen uitkomt, dan zul je weer zien dat van de high-tech het meeste hier zit, in dat Zuidoost-Nederland. Dat van de chemie 23%, dat van de agrofood, nou ik weet de percentages niet meer, een groot percentage zit. Dat van de 10 grootste R&D-bedrijven er 5 in Zuidoost-Nederland zitten. De eerste 5. Dan kun je niet anders dan zeggen, je hebt alle kansen. Nou, en als je dit hier dan hebt over de bevolking die terugloopt. Nou, en? We moeten ons concentreren op innovatie. Deetman zei, innovatie is een doel. Het enige wat ik zei, dit is een middel, maar ik denk dat we toch met elkaar eens zijn. Die innovatie is het middel om die productiviteitsafname, of de welvaartstoename, noem maar, om dat te bereiken. En dat kunnen we. Maar jij maakt het verhaal, ja, ik ben ook blij met je verhaal, heel rond. Je zegt eigenlijk in aansluiting, laat die nuclei ontstaan. Hoe zie je dan, waarom praat ik dan voortdurend met mensen die zeggen, ja, het is moeilijk om Eindhoven binnen te komen. Om die contacten te leggen bijvoorbeeld in de overheid. Ik vind dat we een paar dingen dom doen met z'n allen. Nou, noem die dingen eens wat we dom doen. Nou, ten eerste als we zeggen, is de Universiteit van Maastricht wel internationaal? Dan zeg ik, de regio is internationaal en de universiteit überhaupt is internationaal. Maar alles wat hier binnen zit en meedoet aan die regio, zit in een internationale regio. Ja, de Universiteit van Maastricht, en ik noem het eigenlijk de weeffout destijds, door daar geen chemie neer te zetten. Want het was toch echt wat je verwacht had. Als de mijnen weggaan, had je toch chemie neergezet? Had je gedacht, hebben we niet gedaan. Kunnen we dat dan doen? Ja, ik vind dat er hard en goed en ja, niet koet, samengewerkt moet worden tussen Tilburg, Eindhoven en Maastricht. En ik vind op het ogenblik dat, ja, ik zeg het toch maar, dat Eindhoven in ieder geval onduidelijk is over de strategie daar. Ja. Ik ga niet op de details in, maar ik weet exact wat er gebeurt richting Utrecht. Op zich is dat prima. Prima, maar dat staat er helemaal niet in de weg dat je die andere kant ook op moet. En die moeten we op. Daar is geen ontkomen aan. Als we het over de hogescholen hebben, ik heb net samen met Robert Dijkgraaf en Fons van Wieringen een rapport uitgebracht aan de staatssecretaris over de bekostiging en de profilering van de universiteiten. Daar kun je in ieder geval mijn mening in zien, niet in zijn rapport van Zijlstra, maar in ons rapport, kun je onze mening in zien. Wat de universiteiten, die kunnen daar het voortouw in nemen, de profilering doen, en er komt absoluut uit dat Maastricht en Eindhoven op een andere en betere manier kunnen samenwerken. Ten bate van Gemmelot, ten bate ook van high-tech. Maar ook de opmerking, ja, dat je zei van wij komen Eindhoven niet binnen, ik heb de afgelopen maanden helemaal die ervaring niet. Nou, maar op het moment dat je duidelijkheid had als de drie steden, nee, dit zei u niet, maar dat zei de voorzitter. Ik zei dat, ja. Dat ik op een gegeven moment tot de conclusie kwam van, maar op het moment dat je helderheid hebt over de agenda en je bent de Zuid-Limburg eensgezind, het aantal overleggen wat vanuit Zuid-Limburgse kant, of het nou was met de drie burgemeesters of Gerard Cox namens ons drie met Rob van Gijzel,
ja, niet dat het de overheid dominant bepalend is, maar je komt heel gemakkelijk binnen als je maar een duidelijk verhaal hebt en een duidelijke agenda hebt. En in zoverre sluit dat ook aan bij de analyse die eerder is gemaakt. Iedereen op een gegeven moment zegt van, heb een agenda en dan ziet Eindhoven en vertel wat je hier te bieden hebt. En ja, maar we hebben het even over de steden, maar we hebben het hier ook over de universiteit. Ik zit van duur naar Martin Paal te kijken en ondertussen moet ik het ook bijna afsluiten. Maar Martin, wil jij iets over zeggen? Want ik vind, je bent de nieuwe leider hier, dus... Stuur hebben we al een keer. Ja, nee, ik ben wel eens met wat gezegd wordt, maar je komt altijd makkelijk binnen. Hè? Maar de vraag is, kom je weer buiten, wat neem je mee? Hè? En dat is niet alleen in Eindhoven zo, dat is overal zo, als ik met burgemeester, sorry, hier en daar zo praat, dat is een bestuurder, dat is de vraag. Hè? En ik denk, ik ben eens met Guy, die heeft gezegd, ja, het is toch erg depressief, hè, wat hier speelt. Hè. En je moet even maar checken, wat hebben we bereikt? Waar willen we naartoe? En hoe we dat doen, dat tel ik vanmiddag. Lekker. Dit hadden we voorbereid natuurlijk. Ik wil... En ook, sorry dat ik je nog niet helemaal goed gepositioneerd had, maar je verhaal was wel uitstekend. Ik wil de panelleden buitengewoon bedanken. Het is natuurlijk een onderwerp waar je nog uur kunt over praten. We hadden gisteren een speakersdinner. We hebben daar 3,5 uur met rode hoofden gezeten, hè, Wim en alle inleiders. Het is een ongelooflijk interessant onderwerp. Misschien hadden we veel meer tijd moeten hebben. Mike, wil je nog famous last words? Nee, niet de famous last words. Misschien nog één zaak waar we wel samen moeten optrekken met z'n allen, omdat we daar als Limburg belang bij hebben, als universiteit en als bedrijfsleven. Elke ontwikkeling die op dit moment plaatsvindt rondom het weren van buitenlandse studenten, discussies als zouden die ons te veel geld kosten. Ik ken de ervaringen uit Venlo met Fontys, ik ken de ervaringen natuurlijk hier met de cijfers. Elke politieke ontwikkeling die op een kladblaadje uitrekent dat het ons 200 miljoen kost en we 100 miljoen oplevert, de grensoverschrijdende studenten grensoverschrijdend te laten studeren, daar moeten we volgens mij met z'n allen tegen opstaan. Dat we misschien nog onvoldoende doen met die buitenlandse studenten, onvoldoende hier vast weten te houden, dat is een taak voor ons. Maar in ieder geval elke discussie, als zouden we daar een rem op moeten zetten, die zouden we in het belang van Limburg en deze universiteit vooral moeten voorkomen. Dus ik denk dat we ons daar in ieder geval allemaal op moeten inzetten. Vanmorgen stond er een artikel in de Volkskrant, een opinieerd artikel van medewerkers van de Universiteit van Maastricht, die dat precies hetzelfde beweerden. Ik wil u allen danken voor het geduld. Ik denk dat we bezig zijn met een zaak voor deze regio die weer met terugblik over 15 jaar bekeken kan worden. André, bedankt ook. En jij wil afsluiten, ja, en uitnodigen voor de lunch. Hè? En ook vooral ook om jou te bedanken, Gella, voor dit uitstekende.